Skielge is zo wat leegroen om haar eigen Hessel en Tess te sjen. 10 touringcars vol rieden oer de Afsluitdijk. Hierheen, naast de Amsterdam Arena, luidt de Ziggo Dome. In de zeel heerst nu nog rest, aanst zitten er meer dan 10.000 fans. Backstage ben Hessel en Tess dwaande met de laatste tarriedingen. De stilte voor de storm. Zo, dat is echt vet, hè? Wat zullen ze een lol hebben in de bus. Weet je, ik besef me echt heel goed dat de enige reden dat ik hier sta, is omdat deze mensen de moeite nemen om in de bus te stappen en op de boot. En in de trein en in de auto. En sommigen misschien lucky op de fiets. Om naar ons toe te komen. Dan ben je een lucky girl. Hij maakt gewoon hele goede muziek en hij is gewoon, hij heeft zijn charmes, hè? En Tess ook. Zij geven eilandgevoel aan mensen die niet van het eiland komen. Ja, dat is toch gewoon uniek. Dat ze gewoon uit een kroeg komen waar je gewoon ieder jaar heen gaat en dan dit. Dat is toch lachen? En dan gewoon 200 avonden per jaar en dan 14.000 mensen bij elkaar kunnen krijgen. Ik bedoel... Ja, ik vind het gewoon uniek. Ja, Hessel. Hoe voelt dat? Ja, leuk joh. Dik voor elkaar show. Ik vind dat de muziek wel wat harder mag hoor. Ik vind het gewoon helemaal niks. Ja, dit is gewoon oude lullenbende. Je blijft het ook naar je eigen hand zetten hier, hè? Ja, kom op. Hé, maar Hessel, kijk nou eens rond, man. Ja, is humor. Goed al wat. De nuchterheid van Hessel stiert in schril contrast met de zenuwen van zijn dochter. De spanning is veelber in de kluikamer van Tess. Stress kan mij echt compleet lam leggen. Ik kan bijvoorbeeld heel erg oversturen met mijn hartslag. Als ik heel erg zenuwachtig ben, nou, dan heb ik echt het gevoel dat bijna mijn hartslag zo zichtbaar is in mijn nek, weet je wel. En dat voel ik dan ook zo. Showtime. Ik ben ook heel erg daarmee bezig van, goh, hoe kan ik ervoor zorgen dat ik vooral dat ik dan de boel onder controle kan houden. Dit was het. Meer is het niet. Ik ben heel blij. Ik ben blij dat het voorbij is. En dat het allemaal goed is gegaan. Ik ben één grote berg dankbaarheid. Dat is eigenlijk alles.